De spiegel lijkt wel bang voor mij. Als hij naar me kijkt, zoveel dingen gaan aan mij voorbij. Ik voel me klein. Ja, het gaat eigenlijk best wel heel goed met mij. Dat komt natuurlijk door dit weer, want dat maakt je wel heel blij. Ja, en buiten dat is natuurlijk mijn nieuwe single uitgekomen en daar ben ik zo ontzettend trots op. Dus het gaat eigenlijk heel goed. Wacht niet tot die ster verdwijnt. Wees de ster die binnenin je schijnt. Femke Meijners uit Tuitje Hoorn, die 8 jaar geleden doorbrak via het Jongeren Songfestival Timmert Hart aan de Weg. Haar laatste mijlpaal is de titelsong voor de familiefilm Engel, die in augustus als een van de eerste nieuwe films in de bioscoop gaat draaien. Mega eer. En het liedje past gewoon ontzettend goed bij mij, dus het is echt een goede match. Ja, waarom past het liedje zo goed bij jou? Nou, het liedje gaat over dichter bij jezelf, wees trots op jezelf, wees blij met wat je hebt. En als je gelukkig bent, dan heb je eigenlijk niks meer te wensen. En nou ja, daar moet ik soms een beetje aan herinnerd worden. De 20-jarige Femke is nu vooral onder jongeren populair en te volgen via alle social media. Vooral Instagram gaat hard. Of ik in mijn 9e leven zit. Ja, Instagram is wel echt mijn kindje. Daar ben ik ook echt ontzettend zuinig op. Daar heb ik de 200.000 volgers op behaald een paar weken geleden. Dus ja, daar ben ik echt zo trots op. Dat was echt wel weer een mijlpaal. Niet tot die ster verdwijnt. En dan staat TikTok ook alweer voor de deur. Ja, bij de nieuwe single is een TikTok-dansje gemaakt. En TikTok is natuurlijk helemaal hot. Dus daar is door een danseres een dansje bij gemaakt. Nou, dat is echt wel heel tof en het wordt echt super goed ontvangen en nagedaan door volgers. We staan nog steeds in Tuitje Hoorn, dus je bent het dorp nog niet ontgroeid. Ik ben Tuitje Hoorn nog steeds niet ontgroeid en ik weet ook niet of dat ooit gaat gebeuren. Heel veel mensen zeggen, moet je niet gewoon naar Amsterdam verhuizen? En dan denk ik, nee, doe even normaal. Ja, is gewoon nog altijd je dorp, hè? Ja, en ik ga er denk ik nooit meer weg. Dat je jezelf kan zijn, wie weet kom je dan dichter. Ja, steeds dichterbij.